Kut, ik zie niks. Ah, het klepje zit erop. Dat is handig. En juicht om daveren langs de velden, voor ons dierbaar rood en wit. Een ploeg ter dappere Meerse helden, onze vreugd en trots bezit. We spelen vandaag voor de verandering 4-4-2. Lodi op de goal, rechts achter Maarten. Centraal Willem en Thijs. Ik sta op links. Rechtshalf Joost. In het midden Thomas en Rutger. Op links Koen. En voorin Donnie en Bob. Kijk, het is technisch wel. Kom on jongens! Technisch hey! Voetje, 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 voetbal. Voetje, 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 voetbal. You kick me, I will bounce. You pass me, I'll be happy when you play. Wel wat kansjes gehad, maar het zijn wel allemaal halve kansjes. Ja, je moet Je wordt meer net niet goed neergezet. dan meer. We moeten daar Zeg even maar, op er letten. lopen 2 mensen op de 16, Rutger en Thomas meestal. Leg die bal gewoon een keer terug. Ja, dat hebben we net gezegd. Oké, nou maar dat is wat Ja. Nee, maar ook, Zo ik, moet ook. maar ook als wij, Geen maar ik vind ook dat voorzet. als wij de bal kunnen hebben, dat er een spits gewoon in de diepte in beweegt. Het Het is zo vaak, jij hebt een paar keer gewoon gehad, als je dan die bal tussendoor geeft, je tikt staat alleen voor de keeper. Want van de zijkant komt wel redelijke ballen, maar dat is zo moeilijk, veel moeilijker om in te koppen zo'n bal. Ja. Jawel. Daar staat hij hoor, de maker. De maker van het eerste doelpunt. Goed, alles voor de 3 punten, als voor het team natuurlijk is leuk gescoord. Hey, vertel even, hoe ging de goal? Ja, ik krijg die bal geloof ik uit de corner. Vandaag van Koen. Ja. En ik zie hem aankomen, ik denk ja, ik zie gewoon een gaatje. Ik denk rust, je hoeft niet zo hard te schieten, gewoon rustig plots. Hey, mooi, weer eerste... Maar goed, het gaat natuurlijk om de 3 punten, alles voor het team is heel belangrijk. De weg het kampioenschap is nog lang. We are the